Sam, laat ze buiten. Niemand gaat er bij zijn plein hier. Snap je? Want het is echt een Rotterdam hier. Maar... dat zeg ik, want het is geen Rotterdam meer. Maar daar is een studio en die mocht ik gratis gebruiken. Dus hashtag no lul. Oké. Daar mocht ik gratis in. En gratis is mijn middelneem. En daar geef ik dan... Ik heb alleen gratis, we doen het niet. Maar in ieder geval, gratis is lang gestorven. Ik krijg ook gewoon kap. Maar in ieder geval, dus dat, daar geef ik dan mijn avond, morgenavond, en de €7,50. Dat is net geen bami bij Alcon of bij Apir. Dus iets meer bij zetten, kan je ook nog een bami kopen. Maar kom lachen, want weet je wat het is? Lachen maakt je mooi, huilen maakt je lelijk. Ik vind het nu nog mooi. Als je niet komt, dan word je lelijk. Dus je hebt altijd een keuze gebleven. En het begint om 7:30, Zandplaats, het is precies bij de metro. Eén drol is, je kan nog wijn drinken ook, want daar mag wel wijn gedronken worden. Maar in ieder geval... Oh. En het begint om 7:30 en het wordt rete gezellig. En als ik even jullie zie, misschien als je een knipoog maakt, mag ik nog graag naar binnen ook. Want ik kan het doen. Maar in ieder geval... Dat wou ik even zeggen. Oké. Wat ik nu wil doen is natuurlijk, voor alle zenuwachtige mensen, ga ik de 4 mensen opnoemen... Die dadelijk weer op dit podium gaan shinen als een motherfucker. Mag ik zeggen motherfucker? Sinds weer, nee? Oké, motherfuckers. Heel veel motherfuckers. Oké, maar die gaan shinen. En die 4 namen zijn... Naomi. Je mag klappen. Sam. McGregor. En Lucy Moore. De eigen fans meegenomen, daarom heeft ze al die mensen. Oké. Okay. Smart people. Nee, het was ook gewoon leuk. Nee, het was gewoon goed. Echt, I love it. Maar we gaan ook de volgorde gelijk hanteren die ik net heb opgenoemd. Dus mag ik alsjeblieft de slammer naar het podium, Naomi. Let's give her one. Of ze moeten alle verdiend naar huis uit gaan. Oké, dankjewel. Oh, wacht. De regels zijn hetzelfde. Geen props. 3 minuten. De bel gaat. De bel nog doorgaat. Strafpunten kan je krijgen. Geen kostuum, maar ik vind wel dat je er fantastisch uitziet. Niet gestript, er worden geen tippels laten, geen nippels, er wordt niks laten, nee, niet, zat een stuk, ik wist het, maar dat mag niet. Dat is ook, nee, dat is ook strafbaar, dat mag niet. En ik zou zeggen, geniet van je moment, 3 minuten, let's go! Er is een vrouw en ze vertelt me over elke situatie. Ze tekent ze op als landschappen van het onmiddellijke. Geeft me een kamer, 4 hoog. In het hoekhuis toont ze me een casus. De gil. Beslaat het onvermogen een geluid te maken, jezelf een wereld in te spelen, je benen uit te spreiden, zelfcensuur. Het antwoord voor nu, ingeslikt, opgevouwen, in de achtervlak geschoven, onderdoor gelopen, weggeëdit. Ze is mijn moeder, buiten mijn bloed. De vriendschap tussen generaties gespannen. Ze zegt, al heel jong zijn we oud gebleken, bijeengelijnd. Er bestaat een kaart van wat we weten. En daar sta jij, kind. Maak je plaats voor je gedicht. Schik je naast de kantlijn. Leg je parallel aan de horizontale groeven. Vijzel je woorden tot een boemboe. Onze neuzen op dezelfde hoek gesneden. Heb je me gezien? Heb je me gezien, fluisterde ik, hoe ik leerde lief te hebben? Rossig, zei ze. Ze zit erbij als aangeschoten wild. Weet hoe het is. Het belang van taal, een vreemdeling te zijn, je land te verliezen. Haar ijsblauwe blik. Ze ratelt voorbij de verloren jaren. Vloeibaar is ze, verdikt. En nu verdunt ze, verkleint en toch verzucht ze. We leren onszelf van jongs af aan kort te wieken. Ik zeg haar, je bent meer dan een overblijfsel. De wereld heb je ingeslikt toen je jezelf leerde lezen.
Gisteren zei je, in wezen ben ik uitgestorven. Dus schud ik opnieuw kaarten van je opgetekende geschiedenis. Pik flarden met het puntje van mijn neus. Je ziet hoe we ons in bochten wringen, acties nog nasmeulend, onze wangen wegkouwen, ons keer op keer onszelf een handstand aanleren. Afhijken, afhaken, zijdelings naar binnen, neerwaarts op een plaats komen te liggen. Ons uitkleden, achterblijven in hoopjes stof. Ik leg een register aan. Je lokroep, je loze maanden, het zwarte gat. Hoe harder je ooit hebt geschreeuwd, hoe stiller je zal worden, zei je. Hier is het tegendeel, mijn stem door de jouwe heen gesmeten. Vergeet je niet, voor de klankband loslaat. Vlijmscherpe messen, lichtgroene nachtjapon aan tafel. Gods schaduw onder je kussen verborgen. Het bladstrijken van de plinten. Het voorboeden. Vergeet je niet. Voor de klankband loslaat. Vallen is een woord te zacht. Voelt het voor jou? Ik kijk uit om dit voor te dragen in het echt naar degene aan wie het opgedragen is. Die heeft geen internet en dergelijke. Oh, wauw. En diegene moet het nog horen? Ja. En woont diegene hier in de buurt? Nee, maar dat komt goed. Oh, we zouden gewoon langs kunnen gaan nu, hè? En mensen gaan. We hoeven niet met bivak, we kunnen gewoon gaan. Nee, dat is... Maar je wil het echt aan diegene laten horen? Ja, dat vind ik best spannend. Ja, ik ook. Wauw, dankjewel. Wauw.